Ja, hier hangt mijn uitdrukpak en daar spring ik bij nacht en ontij in. Sinds 1985 zeg je, dus op hoeveel zit je dan nu? Ruim 41,5 jaar. En nu dreigt het toch dat je een keuze moet gaan maken? Ja, helaas. Het fenomeen dat ik werkzaam ben in België, dus grensarbeider en tevens vrijwilliger bij de brandweer, wat een vorm van ambtenarenstatus heeft, dreigt het feit dat als er geen oplossing komt, dat ik een keuze moet gaan maken of stoppen bij de brandweer of werk opzeggen in België en naar Nederland gaan werken. Dat zit namelijk zo. Wie hier in Nederland dus bij de brandweer zit, wordt gezien als een Nederlandse ambtenaar en moet dan ook hier zijn sociale lasten betalen. Maar als je dan hier over de grens bij een Belgische werkgever werkt, moet hij eigenlijk de sociale lasten in Nederland betalen. De regeling die dat allemaal op een nette manier afhandelde is verlopen en daardoor komen er een hoop brandweermensen in de knoei. Ja, helaas heb ik heel triestige verhalen gehoord. En dat vind ik echt heel erg vervelend voor die mensen, want dat heeft financiële consequenties. Dat geeft heel veel spanningen in het thuisfront. En die mensen zijn ook gestopt, die hebben financiële zorgen nu al. En dat denk ik bij mezelf, hoe kan dat nu? Want wat voor gevolgen kan dat hebben op jouw leven? Nou, ik wil er niet aan denken, want kijk, mijn leven en van mijn vrouw, mijn zoon die zit ook bij de brandweer, dat bestaat uit brandweer. En er wordt overal rekening mee gehouden met de brandweer. En als dat wegvalt, dan weet ik dat heel veel doet, ook met het gezin. Het gaat in totaal om ongeveer 30 brandweerlieden. En dan denkt u misschien, ach dat valt wel mee. Maar hier in Westdorpen betekent dat een kwart van het korps niet inzetbaar is. Dat betekent dus dat ik hier in Westdorpen niet kan garanderen dat wij eruit kunnen met de brandweer. Er is momenteel heel veel onrust. Een van de collega's momenteel die ontvangt ook geen loon, dus die weet niet hoe hij zijn vaste lasten verder moet afdragen. Dus er wordt gezocht naar oplossingen. Heel veel reuring hier, ook in de wetenschap dat we hier misschien komen, ergens naar een brand toe moeten en gewoon juist die 4 mensen missen om te kunnen vertrekken. En wat doet dat met jou? Ja, dat doet mij wat. Ik heb die mensen eigenlijk allemaal binnengehaald, vol enthousiasme, gezegd vrijwillige brandweer. Die mensen willen wat doen voor de omgeving, voor de maatschappij. En mijn gevoel is dat ik ze eigenlijk onbewust nu in een prak ellende heb gesleurd. Ja, niet wetend dat dit de gevolgen konden zijn en ook niet wetend waar het eindigt. Wat doet de VRZ hierin om te helpen? Wat wij doen is de urgentie zo hoog mogelijk proberen te houden bij beide ministeries van België en Nederland om te begrijpen dat dit snel moet worden opgelost. En wij kijken met individuele vrijwilligers wat voor hen het probleem is en hoe we dat met elkaar kunnen oplossen. En waarom doen we dat? Om te zorgen dat die vrijwilligers die dag en nacht voor de Zeeuwse inwoner klaarstaan om het hier veilig te houden, te zorgen dat zij ook geen financiële zorgen hebben over het werk dat zij doen.